We zijn al een jaar door de Duitsers bezet als ik Frans leer kennen. Ik ben 18 en meteen smoorverliefd. Ja. Tegen de avond wordt het geknal heviger. Het komt dichterbij, steeds dichterbij. Het was spannend. Ik kan niet anders zeggen. Ik ben 6 jaar oud. Bij ons thuis in Zevenum richt Richard Nietzsche zijn pistool op mij. Natuurlijk zingen wij. We zingen de longen uit ons lijf. En als we klaar zijn, gaat de boerin naar de keuken en komt terug met sterappeltjes. Een schaal vol rottende sterappeltjes. Maar wij smullen ervan. Ik zie die fiets. Ik heb nog nooit eerder zo'n mooie fiets gezien. De ring die ik bij mijn huwelijk kreeg van Frans, die heb ik nog steeds. Jezus. Nooit af. Zo worden we bevrijd. Door 1 jeep met 1 mitrailleur. Ja, dat was het verhaal. Prachtig. Ja, dat is waar. Goed gedaan.